Hey, dit is wel een mooi cameraatje was dit. Bliksem. Mooi ding joh. Nou, die neemt mij. Geweldig. Hartstikke leuk als Jos naar de Frieske vlogger. We binnen onderwijs in de auto. Nee, de kringloop in Haas. Nou, in principe hebben we al kriespul, maar ik wil misschien nog wel wat leuks vinden. En dan moeten we dus even in de kleur denken. Blauw. Blauw? Wat dan? Blauw. Ja, dus kriesbeer en dus... Dus kriesbeer is blauw? Nee. Je mem is echt de ultieme kringloopvrouw, want die rent namelijk in kleer van de kringloop. Nou, als die in kleer van de kringloper is, dan vind ik het echt... Dat is een OK, een original kringloper. Dus toen willen we in de mannen, want ik begreep dat de route vernijd is namelijk naar de kringloop. Oh ja, dan weet ik het net. Maar is er dan... Nee, het is wel hetzelfde gebouw, toch? Want ze hebben een nieuw gebouw. Hebben ze een nieuw gebouw? Nou, sinds een paar jaar zijn ze daar. Ja, ze hebben een nieuw gebouw sinds een paar jaar. Ja. Neem de afslag richting de Oude Trekweg en sla rechtsaf naar de Oude Trekweg. Ik weet het allemaal niet. Weet je het niet? Ja, dan heb ik dat ding vast, maar... Ja, het is net zo heel moeilijk. Hè? Doe ik eerst zei maar van de dik af bij de Oude Trekweg. Nee, dat is het wetter onder trok ook bezig is de rechts aan. En dan slaat bij de rotonde links aan. En dan bij de volgende rotonde wel links aan. Geweldig. Oh, sure. Goedemorgen, Ja, mag goedemorgen. ik een stukje kerstbrood aanbieden? Ja, heerlijk. Lekker hoor. Hier is achter me, dat is de Christmerk. Ja, daar zijn al dingen te keer in het Christenthema. Nou, ik begrepen dat vooral dingen die het goed doen, dat zijn dingen die in de vensterbank zes maar een lachje of bieden door. Het gaat enorm goed. Dan hebben jullie wel genoeg spullen dan? Ja, het magazijn staat vol voor de hele week nog. Ik heb het vroeger in het thema. Ja. Blauw. Christen meer reet. Ja, dat is toch helemaal zelf weten. Dat is een beetje traditioneel eigenlijk. Dit is echt heel leuk. Dit is de typische Frieske Christversiering. Voor de door. Het is namelijk een klomp. Een klomp met Christengod erin. Nou, zal ik het even laten Ja. zien. Kijk, Een kersttaal. voor een lichtje ertussen. Ja, oh ja. Ja. Kijk, en dan moet je hier even filmen. Een kersttaal. Een kersttaal. Nou, prachtig. Ja, leuk toch? Dan ben je klaar voor de Christ. Ja, dan moet je zien wat er in de garage staat. Nee hoor. Geweldig. Wat dit is soep van de dag? Bospaddenstoelsoep. Bospaddenstoelsoep. Dat is 2. Maar ik zou zeggen wel een bos geen net in de buurt van Haas, toch? Of wel? Nou, genoeg. Ja? Ja. Oh. En dit Die ja. En die. Ja. En een kleed. Met kleed, ja. Nou, prima. Leuk. Afrekenen? Afrekenen. Maar... Nee. Nou, het is 45 en 25 cent begreep ik nog. Ja, dus? Toch van een bon kunnen ze koffie en broodjes krijgen. Nou, dan zullen we die bom bewaaien. Ja, en die actie loopt, als ik het goed gezien heb, tot met april 2019. Oh. Nou, Dan super. kunnen ze hier terecht voor een koffie en een broodje. Geweldig. Nou, dat weer het bezoek aan de kringloop in Haas. Maar de kerstmarkt is dus in alle omrin kringlopen. Bijvoorbeeld in Frenscher, Sint-Anna-Hagiet, Oosterwolde, Burgum, Frenscher. Daar ben ik al van die kringloopwinkels en de kerst dus echt heen als het naar die fantastische kerstmarkt daar was. Dus ja, dat dus. Maar ja, we gaan nog in een hoes. Geweldig.